Want dit is... Hallo vrolijke vrienden, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video op mijn kanaal. Mijn naam is Peter Nouws en dit is... Suus! Haha, en leuk dat jullie kijken naar een nieuwe video. Suus en ik zijn druk bezig om wekelijks op een vaste dag een video te uploaden. Ja. We moeten even met werk kijken hoe dat allemaal gaat. Suus werkt ook in het ziekenhuis. Moet goed komen, toch? Zeker, we gaan echt ons best doen. Want we vinden het gewoon ook super leuk om dit soort dingen gewoon te doen. Dus ja. Het moet lukken. Misschien hebben ze nog een leuke naam voor ons. Hoe we die dag moeten gaan noemen en welke dag dat moet zijn. Daar hebben we inderdaad nog helemaal niet over nagedacht. Laat wat weten onder in een reactie. In de vorige video konden jullie zien dat Suus een hele leuke verrassing had voor mij. Vandaag heb ik weer eens een verrassing voor jou. Ik hoop dat die net zo leuk is. Ja, maar je kent mij. Ik wel voor op te eten. Oh, nou schijt hem uit. Ben je er klaar voor? Eigenlijk niet, maar laat maar gaan. Ik denk het niet. Want dit is de heetste peper. Schij uit, Maarten. Die er is. En wat voor reden? Het heeft in ieder geval dezelfde kleur als jouw verrassing. Dat heb ik wel eens mee gezegd. En wat moet ik daarmee gaan doen? Wat denk je? Ik ga dat niet eten. Jawel, jij gaat dat eten. Nee, het is best lekker, zeggen ze, maar wel heel scherp. Ik heb wel al voor jou wat water neergezet en ook voor mij. Want ik ga wel met je meedoen. Dan heb je je niet goed voorbereid, want het stomste wat je kan doen is water drinken. Melk of suiker. Ja, heb ik dat? Nee. Heb je iets van brood? Nee. Dit is gewoon echt de doodpenalty anders. Ja. Kijk, ze staat zonde al in het Ja, nou, ik ben aan het bedenken hoe ik mijn mond dadelijk ga blussen. En dan kom jij met de chili roulette aan. Zij heeft namelijk een challenge voor mij ook meegenomen. En dat is de chili roulette. Maar ik denk niet dat die zo pittig is als deze. Ai. Dan gaan we maar, hè. Oh, het dampt al helemaal. Bijt er eens een stuk vanaf. Je mag daarna wel echt niet meer in je ogen. Ik voel het nu al in mijn ogen. Je mag daarna echt niet in je ogen wrijven, hè. Kom je erbij? Ja, besteld. Heb je deze echt besteld? Ja. Doe normaal. Ja. Ik dacht dat je dit gewoon in de winkel had gekocht. Nee, die heb ik besteld. Waar dat dan? Ja, via internet. Dat meen je niet? Ja, Even, ja echt. Even serieus, Ja. Oké. Oh. Daar gaan we. Ben je solidair? Tuurlijk ben ik solidair. Ik wil zelf ook proeven hoe dat is. Voel je het niet al aan je ogen? Echt, als ik er aan ruik, begint het al te prikken in mijn mond. Even serieus. Boah, dat ruikt al pittig. Het ruikt naar... Paprika. Ja. Boah, moet je zo goed aan ruiken. Nee, ik ga daar niet goed aan ruiken, want dan heb ik hem in mijn neus plakken. Daar gaan we, hè. Cheers. Cheers. Aankijken dan. Na anders 7 jaren. Smakelijk. Kie. Dit kon... De scherpheid komt pas dadelijk, zeggen ze. Ik deed echt mijn best. Oh, je bent gek. Je bent gewoon rood aan het lopen. Ik ben solidair. Oh. Ik krijg een paniek. Ik krijg een paniek. Peter. Ik krijg een paniek. Oh, mama. Dat krijgt zo weg. Oh, dit is niet normaal. Hier, eet nog een hap, dat helpt. Foei. Ik kan niks meer zeggen. En toch helpt dat water een beetje. Ja, maar als ik uitadem, ik voel gewoon alsof mijn tong verdoofd is. Je hebt echt volle gasten pitjes in je mond. Oh, ja. Mijn neus is gewoon het lopen, mijn ogen tranen. Wat een stom idee was dit.
Oh, G. Gaat het? Nee, het trekt niet weg. Nee, bij mij is het weg aan het trekken, maar ik heb die pitjes niet gegeten. Het trekt niet weg. Je bent echt een knollenrood. Dat was een verrassing voor mij, ja. Ik zit hier gewoon chill. Maar mijn lippen tintelen wel nog. Oh, ik heb mijn hele mond verdoofd. Ja. Ik had net echt even paniek. Het sloeg gewoon in mijn slokdarm in de fik. Bij mij begint het nu langzaam weg te trekken, maar ik dacht wel gewoon focus je. Het gaat weg, het gaat weg. Het is maar een mindset, een mindfulness. Het gaat weg. Je hebt er minder last nu van, hè? Ja, maar ik zeg je, dat komt door die pitjes. Ik was zo slim. Hier ben je afgekoeld. Ja, dat is knalrood. Zou goed voor calorieën te verbranden, pittige peper, Ja, zeggen ze. echt? Kan eten door. Conclusie van het verhaal, was dit een pittige peper of niet? Dit was echt, mijn lippen aan de buitenkant zijn zo'n branden nog steeds. Echt alsof het wond is. Ja, en we zijn gewoon al 20 minuten verder, hè? En nog fikt het behoorlijk. Ik durf ook niet in mijn ogen te wrijven, die tranen. Mijn neus die loopt. Ja, ik vond het echt weer een prachtig cadeau. Echt, de volgende keer als ik iets voor jou koop, dan wrijf ik nog eens goed achter mijn achterhoofd, hoor. Oh jee, oh jee, oh jee. Nee, ja, ik heb het vaak... Echt, mijn lippen zijn helemaal verdoofd, jong, alles. Het is wond. Ik heb het gewoon vaker gezien op YouTube en ik wilde het een keer proberen, dus ik heb het gewoon besteld en geprobeerd. Ik vind hem wel echt pittig. Echt, de peper op zich de smaak is niet vies, maar Nee. oh, op een gegeven moment al... Ja, maar ik kan me voorstellen dat sommige mensen zo'n hele peper opeten en dan echt in vuur en vlam staan en door het huis heen rennen en gaan huilen en Ja. schreeuwen. Dat snap ik, want we hebben 2 hapjes gehad. Maar toen ik hem in de mond nam, dacht ik echt, en nou? Hallo? Dank jullie wel voor het kijken naar deze video. Ik vond het wel leuk. 1 simpele peper, een hele video gemaakt. Het kan allemaal gewoon op ons YouTube kanaal. Er komt nog heel veel aan. Ja, en nogmaals. Echt, dankjewel, dankjewel. 1000-maal dank. Ik geloof als ik vanavond in bed lig, het nog ligt te faken. Bedankt voor het kijken. Tot de volgende keer. Sushi, bedankt weer. Was gezellig. Doeg! Doeg! Hallo? En nou. Word jij nu ook social influencer nu je wekelijks op mijn kanaal staat? Wat is dat? Social influencer. Ja. Weet je niet wat dat is? Nee. Ja, je gebruikt ook... Ik heb nog veel hier uit te leggen. Dag! Zo, we hoeven een keer niet veel op te ruimen. Nee, chill hè? Echt chillen, ja.